Good morning, church. Goedemorgen mensen, kerk. The song that we just sang now, thank you for singing the song. Dank je wel voor het zingen van dit lied. Dat is zo mooi. As we were singing it, I was crying. Ik was aan het huilen terwijl we zongen. When I cry, you should know, it's only Jesus who can make me cry. Alleen Jezus kan mij laten huilen. And I had a picture of myself in South Africa. En ik denk aan mezelf in Zuid-Afrika. Sitting in the Sloppenwijk. in Sloppenwijk. I was reading a book and I was learning how to speak English. Ik was een boek aan het lezen en ik leerde Engels spreken. And I heard this message. And it changed everything. Ik hoorde deze boodschappen. En it changed everything. Het veranderde alles voor mij. And as we sing this song, I have so much joy in my life. That Jesus encountered me in the way that he did. Terwijl we dit zingen, voel ik zoveel vreugde van mijn leven dat Jezus zo kwam bij mij. So it just reminded me of what Jesus had done for me. And I could not think of anything better a human being can ever have and need. Het herinnerde mij aan wat Jezus voor mij gedaan heeft. En het kan niet beter. Ik kan niet blijer daarvan worden dan ik al ben. I was just saying thank you to you for singing the song. Dus dank je wel voor het zingen van dit lied. Thank you to Jackie for saying yes to this. Hij dankt mij voor het ja zeggen hiertegen. It is the first time. Het is de eerste keer. To stand like this, right? That I was standing here like this, yeah. It's wonderful. What comes to mind when you hear this question? Als je deze vraag hoort. Or rather, what comes to mind when you hear these words that I'm going to say now? Ik bedoel, wat in je gedachten komt als ik deze woorden spreek. I have come that they may have life and have it abundantly. Ik ben gekomen dat zij het leven zouden hebben overvloedig. Do you know who said those words? Anybody know who said those words? Wie heeft deze woorden gezegd? Wie weet dat? I have come that they may have life and have it abundantly. Ik ben gekomen dat ze leven zouden hebben in overvloed. Jesus said those words. Jezus. Now, I don't know what comes to your mind when you hear these words. Ik weet niet waar jij aan moet denken als je deze woorden hoort. What comes to my mind waar ik aan denk is that he came to give us life. Dat hij kwam om ons leven te geven. Now, what is that life? Wat is dat voor een leven? Have you thought about that before? Heb je daar wel eens aan gedacht? What is the life that Jesus came to give us? Wat is dat voor een leven die Jezus kwam geven? Did he come to get us out of poverty? Is hij gekomen om ons uit de armoede te halen? Did he come to take us and snatch us up to heaven one day when we are dead? Is hij gekomen om ons uit de wereld te halen en in de hemel te zetten? Did he come to solve our social problems? Is hij gekomen om al onze sociale problemen op te lossen? I think he came to touch those things, but what he really came to do was to give us life. Waar hij echt voor kwam was om ons leven te geven, denk ik. And that life is life with him in his kingdom, here and now. En dat is het leven in Gods koninkrijk, hier en nu. How do we enter this life that Jesus came to give us? Hoe komen we deze leven binnen die Jezus ons wil geven? How do we enter that life? We enter that life by deciding to become disciples of Jesus. En we treden dit leven binnen door discipelen te worden van Jezus. Right? Toch? Now, can we tell the difference between someone who has this life and somebody who doesn't? Kunnen wij het verschil merken tussen iemand die deze leven heeft en iemand die het niet heeft? Can we tell the difference? Kunnen we het verschil zien?
I think we can. Ik denk het wel. Now, what I like about Jesus' statement, he says, this life is abundant. Wat ik zo mooi vind eraan is dat Jezus zegt, dit is een overvloedig leven. It can touch a young man in the Sloppenwijk in South Africa. It can touch a young man in de Sloppenwijk. It can Een jonge man in de It Sloppenwijk. can touch the life of a person here in Holland. En het kan iemand raken die hier in Nederland is. It is the most important thing anybody can ever know. Het is de meest belangrijke ding dat iemand kan kennen. So this life is really important. Het is dus heel belangrijk, dit leven. Now, the question that I've asked myself is, can we become like Jesus? Ik heb me afgevraagd, kunnen wij worden zoals Jezus? Because that's what this life is all about. Want daar gaat het toch om? The life that Jesus came to give us Het leven wat Jezus kwam geven is life with Him, is leven met Hem. and this life makes us like Him. En dit leven maakt ons zoals Hem, zoals Hij is. So how do we become like Jesus? Zo hoe worden we als Jezus? This is what I want to lay out today in this sermon today, is how do we become like Jesus? Daar gaat het vandaag over. Because Hoe it's worden. possible to become like Jesus. I don't know if you guys knew that here in Holland. Wisten jullie dat hier in Nederland, dat je wel kon worden zoals Jezus? Dit is heel mogelijk. Sorry? It's very possible. Het is echt mogelijk. Ik heb het in het Nederlands gezegd, hè? It's very possible. Het is echt mogelijk. Can we become like Jesus? Kunnen we worden zoals Jezus? Now, I have come across two answers to this question. Ik heb 2 antwoorden gevonden op deze vraag. Now, the first response came from Christians who are trying very hard. De eerste reactie komt van de mensen die heel erg hard proberen te worden zoals Jezus. They're trying so hard to become like Jesus. Ze doen zo hun best om zoals They're Jezus te doing worden. so many things to try to be like Jesus. Zoveel dingen doen ze om te proberen te worden zoals Jezus. And the second response came from Christians who understood what makes us Christians is discipleship to Jesus. En de tweede reactie komt van de mensen die... Nogmaals? The second response came from people who understand that what makes us Christians De tweede respons kwam van mensen die weten dat wat ons als christenen maakt, is discipleship to Jesus. is het discipelschap van Jezus. So two answers to this question. Many people are trying hard, and other people says, when I become a disciple of Jesus, I am going to become like him. Dus de ene denkt van, dat zijn de 2 verschillende reacties. De een denkt, ik moet heel erg mijn best doen om te worden zoals Jezus. En de ander zegt, ik ga worden zoals Hij. Now, how are disciples transformed into the likeness of Jesus? How are disciples transformed? Hoe worden we veranderd? Een discipel, hoe wordt veranderd? Hoe verandert een discipel? Turn with Zoals me to Jezus. Philippians chapter 1, verse 16. Philippians chapter 1, verse 16. Filippenzen 1, vers 16. Philippians chapter 1, verse 16 reads as follows. Dit is wat er staat. I am sure of this, Ik ben ervan verzekerd, that he who began a good work in you Hij die in u een goed werk begonnen is, will bring it to completion at the day of Jesus Christ. zal het afmaken op de dag van Jezus Christus. I don't know if you can have it there on the screen, the Misschien kan text het, that I just read now in Dutch, so misschien- people can see it. I am sure of this, says Paul, Ik ben ervan verzekerd, zegt Paul, that he who began a good work in you dat Hij die een goed werk in u begonnen is, will bring it to completion at the day of Jesus Christ. zal het afmaken tot de dag van Jezus Christus. So Paul says, I'm very sure. He's not like, Paulus I don't zegt- really know if this is going to happen. Hij zegt niet van, nou, misschien gaat het gebeuren, maar hij is ervan verzekerd. I am sure of this,
Ik ben ervan verzekerd. that he who began a good work in you Hij die een goed werk in u will begonnen bring is, it to completion. zal het afmaken. Now, what is the work that he began in us? What is the work that he began in us? Wat is het werk dat hij in ons begonnen is? It is the work of our transformation into the character of Jesus. Het is het werk van het transformeren naar het karakter van Jezus. The work that God in Jesus by his Spirit began in us Het werk dat Jezus door zijn geest in ons begonnen is the work of our transformation into the character of Jesus Christ. is het werk van het transformeren naar het karakter van Jezus Christus. Now, that is good news. Dat is goed nieuws. Because becoming like Jesus is the best thing that can happen to any human being who lives. Omdat het beste is wat je ooit kan overkomen, dat je wordt zoals Jezus. Now, Paul tells us here what we should do to become like Jesus. And the first thing is to say, he who began that work will complete it in you. En Paulus heeft ons verteld wat er nodig voor is om te worden zoals Jezus. En daar begint hij mee te zeggen dat je zal worden zoals Hij. But we know that God will not do much in our lives unless we allow him to do something in us. Hij wil dat doen, maar wij moeten er wel toestaan dat hij dat doet in ons leven. There is nothing that he will ever do in your life unless you say, God, I want you to do it in my life. Dus niets aan je leven zal veranderen als je niet aan God vraagt, wilt u dat veranderen in mijn leven? So how do we allow him to do the work in us? Hoe staan we hem toe dan om dat werk in ons te doen? How do we allow him to complete the work that he began in us? En hoe staan we toe dat hij dat werk afmaakt in ons? This is what Paul says in Ephesians chapter 2 verse 12. In Efeze 2 vers 12 zegt Paulus dit. Work out your salvation. Bewerk je redding. This is how he reads it. He says, therefore my beloved, as you have always obeyed. Daarom mijn geliefden, zoals jullie altijd gehoorzaamd hebben. So not only in my presence, Niet alleen in mijn aanwezigheid, but much more in my absence. maar nog meer als ik er niet ben. Work out your salvation with fear and trembling. Bewerk je redding met angst en beven. Fear and trembling. Angst en beven. Be very careful that the work that God began in you, you really take care of it. Wees voorzichtig. You work it out with fear and trembling. Je bewerkt het door angst en beven. So there is the work that Christ has begun in us by his Spirit. Er is een werk in ons die God begonnen is door zijn geest. En dit leven. We need to work it out in our lives. Wij moeten het bewerken in onze leven. What does it then mean to work out the salvation that Christ has begun in us? En wat betekent het dan om dat uit te werken in ons leven? It means we live a disciplined life. Het betekent dat we gedisciplineerde leven leven. Now, working out our salvation is not the same thing as working for it. Het uitwerken ervan is niet hetzelfde als ervoor werken, hard eraan werken. The life of salvation is a gift to us from him. Het is een cadeautje van hem aan ons. But working it out is our responsibility. Maar het is onze verantwoordelijkheid om het uit te werken. So there's God's part. God heeft een deel. And there's you and I's part. En wij hebben zelf ook een deel. And that part is for us to live disciplined lives. En dat gedeelte betekent dat we gedisciplineerd moeten leven. If we are going to be transformed into the likeness of Jesus by his Spirit, als we door zijn geest veranderd zullen worden naar zijn beeld, we must work out our salvation, meaning live disciplined lives. Moeten we gedisciplineerde levens leven. This is really important because if we are going to be the light and the salt to the world, dat is heel belangrijk, want als wij het licht en het zout van de wereld willen zijn, that can only be possible if we are exactly like Jesus. Dat kan alleen maar als we net zoals Jezus zijn. Now for us to become like him,
Nou, om net zoals hem te worden. He gave us a pattern in the teachings of Paul. He gave us what? A pattern. Hij gaf ons een patroon in het leven van Paul. A pattern Yeah, and after that? through the teachings of Paul. Door Paulus. Ja. And that is Paul saying that God has begun a good work in you. It is very important to know that God is doing something in your life. Het is erg belangrijk om te weten, God is iets in jouw leven aan het doen. Now, once you understand that God has begun a work in your life, you don't just say, "Hoera, he's begun a good work in my life," and you stop there. Daar stop je niet. Zo van, oh, God is dus begonnen, dus oké. Now you say, how can I work out this life that I have in Jesus in my life? Maar je antwoordt met, hoe kan ik dit uitwerken in mijn leven? In all aspects of my life. In alle aspecten van mijn leven. How do I work out the salvation? Hoe bewerk ik mijn redding? Now, you will work out the salvation only if becoming like Jesus is important to you. Het zal alleen maar lukken als het heel belangrijk voor jou geworden is om als Jezus te worden. And for many people, sadly, working out their salvation is not important because becoming like Jesus is not as important to them. Becoming like Jesus. Is not as important to them. Ja, voor veel mensen is dat blijkbaar niet echt zo belangrijk om te worden zoals Jezus. Which explains why today, if you can put a Christian here and a non-Christian here, it's very difficult to tell the difference. Daarom kan je het verschil soms niet zien tussen die twee verschillende christenen. Because Christians today are the same as people who don't believe. Omdat ze eigenlijk precies hetzelfde zijn als mensen die niet geloven. They live the same way. Ze leven hetzelfde. They are addicted the same way. They're what? Addicted the same way. Ze zijn net zo verslaafd. They swear the same way. Ze vloeken hetzelfde. They are in road rage the same way. You know, people who Op de drive. weg gedragen ze zich hetzelfde. Somebody lifts up a finger. Many Christians, they also lift up a finger. Iemand geeft de vinger en dan doen zij het ook. But how do you become the kind of person who says a blessing when somebody cuts you off in traffic? Maar hoe kan je nou worden als iemand die een zegen geeft in plaats van dat te doen? By recognizing the work that God is doing in your life and living a disciplined life. Door het herkennen, het verschil tussen het herkennen dat je veranderd wordt naar zijn beeld. Should I say it again? How do you become the kind of person who can say a blessing when somebody cuts you off in traffic? Ja. Hoe kan je een zegen worden voor iemand die jou af wil snijden op de weg? Have you tried that before? Heb je dat wel eens geprobeerd? Somebody cuts you off in traffic, instead of saying a word, you say a blessing? Heb je wel eens geprobeerd om een zegen te geven in plaats van boos te worden? Because some of us, we do the things that non-believers do and we just ask for forgiveness. En sommigen van ons doen gewoon hetzelfde als ongelovigen en dan vragen we gauw om vergeving. Which is fine, you can ask for forgiveness, you'll receive forgiveness. Dat mag altijd, je wordt ook vergeven. But are you becoming like Jesus? Maar word je zoals Jezus op die manier? See, that opportunity is an opportunity for you to say, God, thank you for the work that you're doing in my life. I can now learn to say a blessing now here. Je kan ook zeggen, Heer, dank u wel voor wat u doet in mijn leven. En nu kan ik een zegen geven. Are we following? Volg je? Because we cannot just say now, we are just human. No, that's the classical example or a classical excuse that Christians say, I'm human. We zijn geneigd om te zeggen, ja, maar ik ben gewoon mens, toch? It's true, you are human, but what kind of human are you now that you're in Christ? Ja, je bent natuurlijk een mens, maar wat voor mens ben je als je in Christus bent? One who lifts up fingers or one who blesses others? Iemand die de vinger geeft of iemand die anderen zegent? Right. We are not perfect. That's also one classical example of an excuse we give. I'm not perfect. It's true. Say it again. The other example is that we say we are not perfect. Ja, we could say we kunnen zeggen dat we niet perfect zijn. It's true, you're not perfect. But Ja, what can you be now that you're in Jesus? Je bent natuurlijk niet perfect of volmaakt, maar
wat kan je nu zijn als je in Jezus bent? I can become the kind of person who say a blessing when somebody cuts me off in traffic. Wat ik wel kan is een zegen geven aan iemand die mij afsnijdt op de weg. Why? Because I'm a disciple of Jesus. Waarom? Omdat ik een discipel ben van He Jezus. began a good work in me. Hij begon een goed werk in mij. I am living a disciplined life to receive His grace in my life. Ik leef een gedisciplineerde leven om de zegen in mijn leven te ontvangen. So now most of these problems that we are facing every day, they can be resolved. Dus de meeste van deze problemen die we hebben vandaag kunnen opgelost worden. Now, that's what the life that Jesus came to give us is meant to be and look like. Dat is de bedoeling van het leven die Jezus ons geeft. Zo moet het eruit zien. Does that sound like good news to you, that you can become this kind of a person? Vind je dat goed nieuws? Dat we zo kunnen worden? This year, it's 19 years since I've stolen anything from anyone. I lived in the Sloppenwijk in South Africa. I used to be a thief. It's 19 years I haven't stolen anything from anyone. Het is al 19 jaar geleden dat ik voor het laatst stal. En sinds die tijd, sinds ik een discipel van Jezus geworden ben, heb ik nooit meer gestolen. Ik kom uit de Sloppenwijk. Ja. It's 19 years now I don't want people's things. Voor 19 jaar nu hoef ik dingen van andere mensen niet toe te eigenen. It is because in following Jesus I've come to see that I can become like Him. I can become like Him. Ja. Omdat ik nu weet dat ik kan worden zoals Jezus. Not because I'm trying very hard. Niet omdat ik mijn best doe, heel erg hard mijn best doe. But because I am training as I live my life with Him in His kingdom. Maar dat komt omdat ik mezelf aan het trainen ben om zo te leven in zijn koninkrijk. So the grace of God is there. De genade van God is er. Mine is to live a disciplined life. En het is aan mij om een gedisciplineerde leven te leiden. Now I want to talk a little bit about disciplines. Nou wil ik even hebben over disciplinen. So what are disciplines? Wat zijn die disciplinen? Disciplines are the means by which we bring ourselves before God and say, God, can you change me? Dat is hoe je jezelf voor God zet en vraagt aan Hem, hoe kan u mij veranderen? To give an example, the discipline of fasting. Het discipline van het vasten. The discipline of fasting is a discipline where I don't eat food. En dat is een discipline waarbij ik niet eet. But there's food in my fridge. Maar er is wel eten in mijn koelkast. But I don't eat it. Maar ik eet het niet. But I can. Maar ik kan het eten. Now, what I'm trying to train my body to do is not to get everything it needs whenever it needs it. Ik probeer mijn lichaam te trainen om niet altijd te krijgen wat ik nodig heb. Als ik het nodig heb. So, I'm training my body not to get what it always wants. Dus ik train mijn lichaam om niet altijd te krijgen wat het wil. I can do that by the power of God. Ik kan dat doen door de kracht van God. That is how God and discipline works. Dat is hoe God en discipline werkt. So remember, discipline is not to get God to like you. Discipline gaat er niet over dat God je dan aardig gaat vinden. But discipline is to bring yourself before God to say, God, change me in this area of my life. Maar het is bedoeld om jezelf voor God te brengen en Hem jou te laten veranderen. Hem vragen jou te veranderen. So the discipline of fasting is a discipline that we employ. Dit is vasten is iets wat wij gebruiken. So that God can help us train our bodies not to always have what their bodies want. Zodat we onze lichamen getraind worden dat niet altijd krijgen wat het wil. The other discipline is the discipline of solitude. En er is nog eentje van de stilte, een discipline van de stilte. Some of us do not know what it's like to be alone. Sommigen van ons weten niet hoe het is om alleen te zijn. Apart from the company of other human beings. Zonder de gezelschap van anderen. But when we practice solitude, we are in a place where we are alone without others. Maar als we de stilte, in eenzaamheid doorbrengen met anderen. And we are learning to be attentive to the voice of God. Dan luisteren en horen we
het stem van God, te leren te luisteren naar zijn stem. I've heard some people who say, I don't hear God speaking to me. Ik heb wel van mensen gehoord dat ze zeggen, ik hoor God niet tegen mij spreken. And I said to this person, it's not true that God is not speaking to you. En hij zei, dat is niet waar dat God niet spreekt. Maybe your problem is that you're not listening. Misschien luister je niet. But how do you help yourself become a person who can listen and hear God? Hoe kan je dat leren om te You luisteren go en in God te horen? solitude. Dat doe je door in eenzaamheid te gaan. So you can train yourself to listen to the voice of God. Zodat je jezelf kan trainen om een stem van God te horen. The other discipline is silence. De andere discipline is stilte. To be alone in quietness and be silent. Om alleen te zijn en stil te zijn. Remember the verse in Isaiah 46 verse 10? It says, be still and know that I'm God. In de Bijbel staat er, wees stil en weet dat ik God ben. Be still Wees stil and know en weet that I'm God. dat ik God ben. If we know God by being still, do you think we can know Him when we're not still? No, we cannot know His voice. We're not still. Als we niet stil zijn, dan Be zullen we still zijn stem niet horen. And then know that I'm God. Dus eerst stil zijn en dan weten dat ik God ben. So the knowing is something that we learn in quietness, in solitude with Him. Dus dat kennen daarvan, het weten daarvan, is iets wat we leren door in stilte en eenzaamheid door te brengen. The discipline of meditation. Dan hebben we de discipline van de meditatie. When we meditate, we are thinking about what God said in His Word. Als we mediteren, denken we aan wat God in zijn woord gezegd And we heeft. think about it. En we denken eraan. But the idea is to do what it said in the Word. Maar de bedoeling is om te doen wat er staat. So we think about what God says. Dus we denken aan wat God zegt. So that we can put it into practice. Zodat we het tot uit kunnen voeren. And sometimes it's difficult to do what God said. Soms is het moeilijk om te doen wat God zegt. But we can practice how to become people who do what God said. Maar we kunnen wel oefenen om te doen wat God zegt. Do you remember when you started learning how to drive? Weet je nog, toen we leerden autorijden? You had to think about what you were doing. Je moest wel goed nadenken bij wat je deed. But the more you started doing it, hoe meer je deed, driving became second nature. Most of you don't think about what you're doing when you drive. Yeah. Because driving is second nature now. You've practiced it so much that you don't think about doing it anymore, right? Ja. That's what a disciplined life does. Dat is wat een gedisciplineerde leven doet. It teaches you to do things that you cannot. Am I going too fast? You're not giving me a chance. That's what a disciplined life does. Ja, dat is dus wat een gedisciplineerde leven doet. Dus als je leert autorijden, dan in het begin moet je heel erg nadenken. Op een gegeven moment gaat het allemaal vanzelf. Dat wordt gewoon een ding. So, if you hear me say anything this morning, als je me ook maar iets onthoudt van vanochtend, let it be this. laat het dit zijn. We are most effectively transformed by grace. We zijn op de meest effectieve manier getransformeerd door genade. Through a disciplined life. Door een gedisciplineerde leven. And action. En actie. Handelen. The power is from God by His Spirit. De kracht komt van God door zijn geest. But we have to work it out in our lives. Maar we moeten het uitwerken in onze leven. So that relationship is incredibly important. Die relatie is heel erg belangrijk. We avail ourselves to the power of God that is already there. We geven onszelf over aan de kracht van God die er al is. By living disciplined lives. Door gedisciplineerde levens te leven. Now, I want to demonstrate this. Ik wil dit demonstreren. If my friend Elian can come here. My friend can come up here. Mijn vriend hier kan komen. Think of your relationship with God in this way. Denk aan je relatie met God op deze manier. I am with God. Ik ben met God. And we are sitting at a table. En we zitten aan een tafel. God has all the resources that I need for me to be transformed into His image. God heeft alles wat ik nodig heb
om getransformeerd te worden naar zijn That is beeld. what Paul says in Philippians. He who began a good work in you will bring it to completion. So all Dat the zegt resources. Dat zegt Paulus. Dus ik ben een goed werk, dat hij een goed werk in ons begonnen is en hij zal het tot afmaken. But what do we bring to the table? Maar wat wij aan tafel brengen, A disciplined life. een gedisciplineerde leven. Nou, dat is wat wij doen. Part of the problem why many Christians don't differ from non-Christians Een van de redenen waarom dat christenen en niet-christenen niet zoveel van elkaar verschillen, is that we live like everybody else. we leven net als iedereen. And somehow we want to be loving like Jesus. En we willen toch net zo liefdevol als Jezus worden. And many times we try it over and over again and we cannot really do it well. Ja, en we proberen het steeds weer opnieuw, maar het lukt ons gewoon niet. Your buurman is doing the same thing, throwing leaves in your yard. De buurman doet hetzelfde. And you are trying to love your neighbor. Je probeert, de buurman doet steeds hetzelfde, maar je probeert hem lief te hebben. And many people, they give up, they say, oh, love does not work. En heel veel mensen geven het op en die zeggen, ja, liefde werkt niet. Or you avoid your neighbor altogether. Of je, ik kan het woord niet vinden. Je negeert je kan ook gewoon je buurman negeren. But God can transform you into becoming the person who can love their neighbor, even if he throws leaves in your yard. Maar God kan je wel zo transformeren dat je toch je buurman lief kan hebben, ook al gooit hij rotzooi in je tuin. And this becomes possible when we trust what he can do in our lives. En dit wordt mogelijk als we vertrouwen wat God kan doen in ons leven. When we know what we need to do for him to transform us. En als we weten wat onze deel is om te doen, om getransformeerd te worden. So what does God bring to this table? Wat brengt God aan het? Wat brengt God? He brings his grace. Zijn genade. You can also say his spirit. Zijn geest. His love. Zijn liefde. His forgiveness. His vergeving. His discipline, because he disciplines us. Zijn discipline, want hij disciplineert ons ook. His mercy. Zijn genade. God brings everything that we see in Jesus to this table. God brengt alles wat we in Jezus zien ook aan tafel. But what do we bring? Wat brengen wij? A life of surrender. Een leven van ons overgeven. A life of obedience. Een leven van gehoorzaamheid. But also we bring our brokenness. Maar we brengen ook onze gebrokenheid. Our sin. Onze zonde. Our rebellion. Onze rebellie. The anger. De boosheid. The snapping at people who cut you off in traffic. Het lelijk doen tegen mensen op de weg. All of that we bring to the table. Wij brengen het allemaal aan tafel. So we are not passive in our relationship with God. We zijn niet passief in onze relatie met God. When we work out our salvation, als we onze redding bewerken, we acknowledge that we have a part that we have to play. Erkennen dat wij een deel hebben om te doen. If the project of our life transformation is to go forward. Of het project van ons leven is om vooruit te komen hierin. I want to close by reading you this text. Ik wil afsluiten door het lezen van deze tekst. It's in John chapter 15. Johannes 15. Verse 8. Vers 8. It reads as follows. Zo leest het. This is what glorifies my Father. Dit is wat mijn Vader glorie geeft. That you bear much fruit. Dat je veel vrucht zal dragen. And therefore show to be my disciples. En daardoor zul je herkend worden als mijn discipelen. What glorifies God is not so much that we travel for him. That we travel? We travel a lot for him. Je geeft God geen glorie alleen doordat je reist met hem. But what glorifies him wat hem glorie geeft, is that we look like him, like Jesus. Dat we lijken op hem, op Jezus. And he says here, John, that we prove to be his disciples. En Johannes zegt dat wij bewijzen dat wij zijn discipelen zijn. And this is how God changes us. En zo
verandert God ons. to become like his son Jesus. Te worden zoals zijn zoon Jezus. This is how we become people Dit is hoe wij mensen worden. who glorify God. Die God de glorie geven. The grace of God by his Spirit De genade van God door zijn geest. and working out our salvation through discipline. En het bewerken van onze redding door discipline. Grace and peace be with you. Genade en vrede zijn met u. Thank you. Dank u. Thank you, everyone. I appreciate it.